Hallo lieve vrienden, ik zie hier in Shipyard. Allemaal zijn dat we dat hier zijn niet kennen. Wacht nog een beetje dat hier, maar ja. Vrienden komen hier, waar we zo over een zingoven gaan. De Alfred's Home Builders. En nu is het tijd bij Unkas eten. Hier is dat een Shipyard kraakkloksaas. Ja, hallo. Kraakkloksaas hier in de oven. En we hebben hier in dit restaurant een beetje Unkas eten. Ik wil hier mal een beetje dat team wijzen. We gaan zeer vrij, want we hier zoveel als mogelijk van jullie kunnen zijn. Dat wat je hier in Shipyard wonen. Hier zijn al personen van de Kipo, Corny, zijn andere jaars. Ik zijn Rijd Ola. Er zijn ook mensen van Spanish Lookout. Mijn schwiegermama, mijn dochter. Heidi, mijn vrouw. Onze Kinga. En dat ganze team. Sarah Marie is hier. Hey Zinkeniva. You are live. We're live. Yes. So, wie vrij aan zien te zijn. Ah, hier is Pastor Harvey. Check hier, wat moet dat zijn? Mucho gusto. Is het je best live hier? Buenas noches. Wie vrij aan zien alle te zijn zo overs. Zijn zij vrouw. Han Sachen am Hort, wat we mitteilen willen. Schöne Leute. Nu wel even met je top 4. So, kamp hier, der wat je van Shipyard en hier aan komt. Vermisst dat niet. 37. Hier bij plaats, niet plaats, bij Alfred's Home Builders. Ja, hier zijn best veel mensen aan mij dan. 4 ik mes wat ik zei wel. Zo, dan bij mijn swits.